Zo, daar heb je het Hulst busstation in de Zandstraat. Zo, het Hulst busstation. Je hebt hier de lijn in de week, de bus 433, rechtstreeks naar Sint-Niklaas, 7:03 en andere uren via Hoppin. Dus meer bepaald via de website hoppin.be of het telefoonnummer. Dus minimum 30 minuten vooraf te reserveren. Het busje gaat tot het grenspunt De Klinge. Zo, en dan de connection bussen hier te Hulst busstation. Lijn 10, 1 maal per uur. Hulst met verbinding Terneuzen. En dan ook verder heb je de lijn 20 met bestemming Goes via Axel en Terneuzen. En dan uiteindelijk lijn 19, bestemming Roosendaal.